De dief komt om te slachten, hij komt om te vernietigen en hij komt om te vernietigen. Dus hij komt met geweld. Hij komt om schade te richten. Kind van God, luister je. Dus de vijand, de dief, komt met geweld. Hij komt met negativiteit. Hij komt met slechte bedoelingen. Om jou en mijn leven tot een einde te brengen. In Petrus 5 vers 8 heeft het ook over het feit dat hij rondgaat als een brullende leeuw. Satanás, nosso inimigo, está buscando movida para matar. Geloof je dat Satan, onze vijand, jouw leven zoekt om te vermoorden? Dispensa. Daarover na. Bota quer, bota consciente de não ser motomia. Geloof je dat er iemand is die het niet kunt zien? Eta pai rond. Die rondgaat. Absolutamente. Jij ziet hem niet. Esse é o miracle. Hij ziet jou wel. Pelo seu objetivo da para matar, Maar zijn doel is om jou te vermoorden. para matar, Om jou te bestelen. para destruir. Om jou te vernietigen. Ele tem ser, esse ele existir. Hij bestaat. Não é ficção. Het is geen fictie. É a realidade. Het is de werkelijkheid. É existir. Hij bestaat. É a busca una de Deus. Hij zoekt kinderen van God. Pois o treinamento tem Dus er vindt een strijd plaats. batalha. Een gevecht. Nós temos que ter a força de Deus. Wij hebben de kracht van God nodig. Mateus 2, versículo 29. Mattheüs 12, vers 29. Ok, cliente, só que bom, esta pizza, nenhum gente não poderia dar casa de um homem forte e volta suposta sem maré comer. Da assim nem só, pouco é suposta. Hoe kan iemand het huis van een sterke man binnendringen en er zijn spullen weghalen? Eerst zal hij de sterke man moeten vastbinden en dan kan hij zijn huis leeghalen. Essa aqui é justa para piada aqui na. Jezus en het woord. Nenhum gente não poderia dar casa de um homem forte e volta suposta sem maré comer. Hoe kan iemand het huis van een sterke man binnendringen en zijn spullen weghalen? Quando mira aqui na cu, bebe como nós quase Satanás, a reconhecer nós de nós, como bebemos mesmo na igreja. En de Bijbel zegt dat zelfs Satan iets in ons herkend heeft dat wij vaak negeren. Ele reconhecer nossa forte. Hij heeft erkend dat wij sterk zijn. Alô, una de Deus. Ele reconhecer o estava pedindo hunger, pero conta para toda gente. Het heeft het hier over een man, maar het telt voor iedereen. Bij hunger, bij moeder, bij hobby. Het is voor een man, voor de vrouw, voor een jongere. Bij hunger forte. De sterke man. Ele era dono a bini bij horda. Die daar probeert de dief binnen te komen. Pero ele realiza. Maar hij beseft Ele não pode nada. dat hij niets kan stelen. Se ele mara em honra para morrer, foi em comer. Als hij deze sterke man niet eerst vastbindt. Aleluia. Você está captando? Begrijpen jullie dit? Ele tem que marar para comer. Hij moet jou eerst vastbinden. Ele tem que marar em de Deus. Hij moet de kind van God vastbinden. Senão ele não pode nada. Anders kan hij niet stelen. Se botar amarrado, não está livre. Als je gebonden bent, ben je niet vrij. Eu pensei, em de Deus, está agora se livre. Daarom wordt de kind van God bevrijd. Então o inimigo, Satanás, se sentia ameaçado. En de vijand Satan voelt zich bedreigd. Mas o de Deus aqui está livre. Want dit kind van God is vrij. Ele tem a força de Deus em ele. Hij of zij heeft de kracht van God in hem. Pelo me que morrer. Maar ik wil hem of haar Me besteden. que destruir. Ik wil hem of haar vernietigen. Me que matar. Ik wil hem of haar vermoorden. Pela única maneira da para me matar. Maar de enige manier is door hem of haar vast te binden. Então ele está para pedir atadura. En dan hebben we het over bouwwerken. Ou a gente não tem atadura. Wanneer mensen onder
Você que tem palavra, Hebben we dit vaker gehoord? tem atadura. Een bolwerk. Satanás que hinca gente tem atadura. Satan wil mensen onder een bolwerk brengen. Mas Gebonden. Mas o sábado assine e por volta, assine por raça dessa vida de Juna de Deus. Want hij weet dat hij dan kan doen en laten wat hij wil in de levens van de kinderen van God. Porém, Juna de Deus tem círculo, daquela draai, tem um abismo. Wanneer de kinderen blijven draaien in een cirkel, in de diepte, de duisternis. Uma maior definição de que significa atadura. En ik heb even opgezocht wat het woord bolwerk betekent. Escuta bom, Juna de Deus. Luister goed, kinderen van God. Então, isso é estofo físico of moral para realizar algo. Het zegt dat het een fysieke of morele hindernis is om iets te bereiken. Mas escuta bom. Heb je goed geluisterd? Atadura Bolwerk significa betekent estofo físico of moral para realizar algo. een fysieke of morele hindernis om iets te bereiken. Amém. Para poder conhecer se acaso é coisa que está passando de se tem um futuro, quizás logo vai passar de nós não espera. Om dit te kunnen herkennen als je nu daarmee te maken hebt of misschien in de toekomst. Escuta, Filho de Deus. Luister, kind van God. Talvez atadura da Filho de Deus pode ter atadura. En daarom zijn het de kinderen van God die onder een bolwerk kunnen zijn. Um ente que não tem nada a ver com Deus não pode ter atadura. Iemand die niks te maken heeft met een bolwerk, niks te maken heeft met God, kan niet een bolwerk hebben. De como? Waarom? Pastor, o inimigo da minha mama é som que se sentia ameaçado. De vijand komt om vast te binden diegene waardoor hij zich bedreigd voelt. É som que não tem Deus e não tem nada de assim com ele, tem capa. Degene die niet in God is, heeft hij daar niks mee te maken, want die heeft hij al. É Juna de Deus. É que Maar het zijn de kinderen van God die hij wil binden. a Juna de Deus, inimigo que hinca de uma atadura. Het zijn de kinderen van God die de vijand in een bolwerk wil brengen. Mas trabalham fisicamente e moralmente Om hen moreel en fysiek tegen te houden. para realizar algo. En te hinderen om iets te bereiken. Quando nós falamos que a definição de fortaleza é força física e moral de uma pessoa para enfrentar ou suportar uma situação difícil. Dus denken aan de definitie van een fort is. Uma força física ou moral Een morele of een fysieke kracht de uma pessoa para enfrentar ou suportar van een persoon om iets het hoofd te bieden of om te volharden. uma situação difícil. In een moeilijke situatie. Pero a atadura estropa em de Deus. Maar het bolwerk houdt het kind van God tegen. Pode ter passado nós aqui teaching tocante de atadura que será. Een tijd geleden hadden wij een hele teaching gekregen over het bolwerk. Então nós uma explicação como a atadura está manifestada em prática. En we hebben ook uitleg gekregen hoe deze bolwerken zich uiten in de praktijk. Mas de Deus escuta. Nogmaals, luister kind van God. Em prática a atadura está manifestada mesmo. In de praktijk uiten bolwerken zich E a seguinte maneira. op de volgende manier. É patrão de pensamento incorreto. Het is een verkeerde gedachtepatroon Quando assim quer algo que não está verdade. die jou iets laat denken wat niet waar is. Patrão de pensamento Een gedachtepatroon incorreto. die niet waar is, Então aceita assim querer algo que não está verdade. waardoor je iets gaat geloven wat niet waar is. Aceita a atadura, aceita manifestada em nos Dat is de uiting van een bolwerk in ons leven. E seu objetivo está para nós de realizar algo. En het doel is om ons te hinderen om iets te bereiken. Ou de caso de Juna de Deus, En in het geval van kinderen van God, é o qual nós quer realizar. datgene wat wij willen bereiken is
llega más cerca a Dios, om dichter bij God te komen, sirve Dios, om God te dienen, que sea más de Dios, om meer van God te willen leren, avanzar en el reino de Dios. om vooruit te gaan in het koninkrijk van God. Pero si vos tenés atadura é estrovável e locatura é constante como mencionar aí. Maar als je met een bolwerk te maken heeft, word je hierdoor gehinderd. Pero extraño, ¿no? Camina para comer de fuerte. Maar het is wel raar, terwijl je eigenlijk een sterk persoon bent, Camina para una mujer fuerte. terwijl je een sterke vrouw bent, Pero toch, é apanhar para se leu como marada. maar toch kan hij jou zo ver krijgen dat hij jou kan vinden. E como? Waarom? A sua força está de nós, pero nós não assim uso DJ. Omdat de kracht in ons is en wij daar geen gebruik van maken. Nós está caindo, está aqui mal nós. We gaan zitten en we laten ons binden. A tua vida vida nos mente é patrão de pensamento na incorreto. Que é o pai mesmo coisa pensa, mesmo coisa e automaticamente pode quedar assim, mesmo coisa. En wat komt er dan in onze gedachten? Het patroon van hetzelfde te gaan blijven geloven. A tua mente se pode sentar em patrão de inimigo da dentro da casa, da rota para bendição, da rota para avanço, da rota tudo é o plano de Deus, a puta para a louca da vida. En terwijl je in dit patroon zit, zit de vijand in jouw huis en hij besteelt jou van alles wat je in het leven wil bereiken. Sinta pensa é pensamento incorreto e ao longo você vai querer não da verdade. Je zit te denken aan alle verkeerde gedachtepatronen en op den duur ga je geloven dat dat de waarheid is. Inimigo que marabo, De vijand wil jou binden. of que lá marabo, Of hij heeft jou gebonden. da perrota tudo é benefício não Deus se puta pago. Het is om jou te besteden van alle voordelen dat God voor jou heeft bestemd. Você sentiu de um patrão de, Voel je je in een patroon? você sentiu de um patrão de. Voel je je in een patroon? Me deu para de coisa de semanalmente of não, me deu para de coisa de largo tempo. Ik heb het niet over iets dat wekelijks gebeurt, maar iets wat langer aan de hand is. Filho de Deus, Kind van God. você sentiu de um patrão de. Voel je je in een patroon of in een cirkel? Escuta, filho de Deus. Luister, kind van God. Escuta, filho de Deus. Luister, kind van God. É ladrão que voltaram. De vijand, de dief wil jou besteden. É que destruir tudo o futuro. Hij wil heel jouw toekomst É vernietigen. que mata a alma. Hij wil jouw ziel vermoorden. É que mirar lastrar a boca. Hij wil jou kruipend zien. Pero é saco bota fuerte. Maar hij weet dat jij sterk bent. É saco bota fuerte. Hij weet dat je sterk bent. Então você é o único arma que tem que estar amarrado. En daarom gebruikt hij de enige wapen die hij heeft. En dat is om jou vast te binden. Em cabo de matador. Om jou in een bolwerk te brengen. E o de Deus, escuta. Kind van God, luister. Você falava aqui da you de Deus. Want dit woord is voor de kinderen van God. Se um não tem de Deus, não tem arte nem parte com ele. Degene die geen kind van God is, heeft daar niks mee te maken. É não aceitar Cristo de nosso coração. Degene die Christus in hun hart hebben aangenomen. E a passa de criação vira you. En die over zijn gegaan van schepping tot kind. Ah, é Deus de força e de todo poder. Zij hebben de God van kracht en alle macht ontvangen. Com um rei não pode nada. Waar niemand iets tegen kan doen. E o de Deus, escuta. Luister, kind van God. Ninguém não pode casa de homem ou mulher fuerte e outras coisas na sim maré tomé. Niemand kan het huis van een sterke man binnendringen zonder hem eerst vast te binden. Assim nem só é ocorre sua coisa. Alleen dan kan hij zijn huis leeghalen. Assim nem só é destruir nos vida. Alleen dan kan hij ons leven vernietigen. Assim nem só é mata nos alma. Alleen dan kan hij onze ziel vermoorden. Assim nem só é rouba nos bendições. Alleen dan kan hij onze zegeningen stelen. Minha massa pergunta para sentido de patrão de. En nogmaals de vraag, voel je je in een patroon of in een cirkel? E o de Deus pode chamar para avançar. Een kind van God is geroepen om vooruit te gaan. Avançar no reino. Vooruit te gaan in het koninkrijk. Avançar no conhecimento de palavra de Deus. Vooruit te gaan in de kennis van het woord van God. Avançar como persona, como hijo de Deus. Vooruit
als persoon, als kind van God. Pero abo, você tem círculo e patrão de pensamento não incorreto. Maar zit jij in een cirkel of in een patroon van verkeerde gedachten? Ainda será tiro da Jaar in, jaar uit. Bota mire, patrão de Zie het patroon. patrão de Zie het patroon. patrão de Zie het patroon. se eu pegar a nossa pista, como se colocar aí passar a vida para de certa maneira, aí que me se volta outro. En daarom, Aí passar me dava a situação de uma maneira, aí que me se pode a situação de outra maneira, por exemplo. en daarom zeggen mensen, vorig jaar deed ik zoveel gebeden en dit jaar had het anders moeten. Aí passar me dava assim, Deus de maneira aqui, uau, como me assim, Deus é aqui. Vorig jaar diende ik God op die en die manier, maar kijk hoe ik God nu dien. Avance, Vooruitgang. não é patrão.